In de tuin probeer ik altijd dat bloemen elkaar opvolgen. Bijvoorbeeld hier zie je Jacobsladder. En die gaat nu net bloeien. De volgende die staat eigenlijk al klaar. Maar als deze ongeveer uitgebloeid is, dan komt het kattenkruid. En je ziet daarachter zie je al adderwortel. Die zijn nu ook lekker aan het bloeien. Die worden ook goed bezocht door insecten. Maar hier tussen zie je ook al aren van de Veronica komen. En dat bronskleurige, hele fijne blad, dat is van de bronskleurige venkel. En venkel is ook heel erg goed voor insecten. Die hebben van die mooie schermen. Daar kunnen de insecten goed op landen. En ja, van de zomer, dan gaat deze pas bloeien. Ik heb heel erg zanderige grond. En wat heel fijn is aan zandgrond, is dat het water er goed tussendoor kan. Maar wat er niet zo fijn aan is, is dat het dan ook heel erg droog kan zijn. Dus de planten die je plant in zandgrond, die moeten daar wel tegen kunnen. En nou, dat is voor mij wel een zoektocht hoor. Ik plant ook wel eens planten, zoals hosta's, die vind ik heel erg mooi. En dan worden ze heel ongelukkig, worden ze allemaal aangevreten door slakken en zo. En dan denk ik, oh ja, natuurlijk, hosta's houden van vochtige grond en niet zozeer van zandgrond. Dus dan moet ik ze of verplanten, dichter bij de vijver zetten. Of ik moet gewoon denken, ja, hosta's, die kan ik gewoon niet in de tuin zetten. Maar wat wel heel erg goed is voor zandgrond zijn bijvoorbeeld campanula's. Dit is het persikbladig klokje. Je ziet nu nog geen bloemen, maar de knopjes zitten er al wel in. En die krijgen van die hele mooie teerpaarse klokjes. Waar de insecten lekker hun maaltje vandaan kunnen halen. Ook al heb je niet een grote tuin, je kan natuurlijk altijd wel wat doen voor de insecten en voor de bloemen. Bijvoorbeeld deze mooie poolmuurbloem. Die ruikt heel erg lekker. Die kan je overal kopen. En hij bloeit best wel lang. En je ziet het hier al, die krijgt ook zaadjes. Dus misschien dat hij zichzelf wel gaat uitzaaien. En één zo'n plant in je tuin of op je balkon kan er een heleboel doen. Dus als je wat wil doen voor de natuur, plantbloemen, zaaibloemen, stekbloemen. Plant zoveel mogelijk bloemen. Dat is altijd goed.